Stel je eens voor, jij bent een avondje stappen met Ernst, Bobby en Leeuw Kleine. Een mysterieus wit poeder vult jullie neusgaten en jullie belanden in de kelder van een club. Vervolgens gaat Leeuw Kleine weg om iets belangrijks te doen, zijn vrouw slaan of zo. En terwijl hij de kamer verlaat, valt de deur in het slot. Jullie hopen dat Leeuw Kleine snel terugkomt, maar die is ondertussen opgepakt en zit in de gevangenis. Natuurlijk is je eerste reactie om je telefoon te pakken, maar jammer genoeg, geen bereik. Op de lange termijn komt dit in principe helemaal goed. Op een gegeven moment zal iemand van het personeel jullie vinden. Enige probleem is, dit was precies de laatste nacht voordat de club een week lang dicht gaat. In principe, jullie zijn in de drankkelder, er is daar genoeg te drinken. Cola, wijn, wat je maar wilt. Maar er is niet heel veel eten. Maar gelukkig is er wel iets te eten. Namelijk het hondje van Leeuw Kleine. De eerste dagen hou je jezelf heel erg sterk. Wij gaan dit gewoon helemaal uitzitten. Maar op een gegeven moment zeggen Ernst en Bobby samen: we hebben honger, we hebben trek. We lusten 3 zakken patatto, ik word stapelgek. Nu wil ik niet per se zeggen hoe dit verhaal is afgelopen. Ik kan wel zeggen dat we sindsdien het hondje van Leeuw Kleine nooit meer hebben gezien. En hoort jouw hondje daar ook bij? Want die zien we niet meer op Instagram. Wat is ermee gebeurd? Heb je een probleem mee dat je mijn hondje niet meer ziet op Instagram? Het is 2019, mevrouw. Vind je dat heel raar dat je mijn hond niet moet je mijn hond zien op Instagram? Lang verhaal, heel kort. Is het oké om een hond te eten als je daarmee 3 hongerige mensen kan voeden die anders dood zullen gaan? En wat nou als we in dit verhaal het hondje van Leeuw Kleine vervangen met Kees van der Spek? Of moet ik zeggen Kees van der Snack? Persoonlijk zou ik zeggen dat 1 persoon opeten om zo 3 mensen te redden best een goed idee is. Want anders zou je allemaal omkomen van de honger en dan is iedereen dood. Maar wat nou als Kees van der Spek net een beetje wat extra buikspek heeft en die week sowieso zou overleven? Is het dan oké om iemand op te eten die in principe niks verkeerd heeft gedaan en hartstikke leuke misdaadjournalistiek maakt? Is dat oké? Dit soort vragen noem je ethische dilemma's. En als je ethische dilemma's interessant vindt, dan is dit de video voor jou. Welkom bij Trolley Problem Incorporated. Een game gebaseerd op het allerbekendste ethische dilemma in de hele wereld. Het trolleyprobleem, waar ik overigens eerder wel een keer een videootje over gemaakt heb. Mocht je dat interessant vinden, maar nu nog een video. Veel langer, veel ingewikkelder. In principe is het enige wat je in deze game hoeft te doen de hele tijd keuzes maken. Moeilijke keuzes maken. Geen daden maar woorden. Of wacht, wat? Welcome to Trolley Problem Inc., founded to help people travel safely across the nation. All our employees must show 3 core values: responsibility, integrity and respect. With that in mind, let's start your training. Okay. There's a runaway trolley barreling down the railway tracks. On the tracks are 5 people unable to move. You're next to a lever. If you pull this lever, the trolley will switch to a different set of tracks. However, you notice there is a person on the other track. What do you do? Ik zou dan denk ik toch Kees van de Spek opeten. Pull lever. You're going to kill someone. Nou ja, I thought I was going to start my day. dat is natuurlijk het hele idee van de trolleyprobleem inderdaad. Op het moment dat je de hendel overhaalt, is het veel bewuster dat je iemand doodmaakt. In plaats van die 5 mensen gingen in principe toch al dood als jij er niet zou zijn. Dus vandaar dat zij zegt, you're going to kill someone. In principe. Usually we don't expect candidates to kill someone on their first day. But we'll give you the benefit of the doubt on this one. Just think a little more before acting next time. Nou, jezus. Wel grappig, je krijgt ook echt een bonnetje. We hebben nu in totaal people killed 1. Een mooie code erbij. Ook wel grappig om te zien dat 73% de hendel overhaalt. Ik had verwacht dat het echt wel meer zou zijn, aangezien dit is nog een hele milde variant. Wat ik net zei, iemand opeten om 3 levens te redden is eigenlijk al veel heftiger natuurlijk. En langzaam gaan we een beetje die grens opzoeken. Maar als je het hier al niet zou doen, dan weet ik niet of er nog veel kansen zijn die je wel zou pakken. Maar we gaan het zien. Trolleyprobleem, dag 2. Don't fix it. Goeie wijsheid inderdaad. This test will focus on the first principle, responsibility. Here's Polly. She's 5 years old. Ik denk dat ik weet waar dit heen gaat. While she loves to play in the sand with her dolls, she dreams of looking after the world. Polly's destiny is to grow up to be a great doctor.
More of us should take a leaf out of her book. Oké. Ik heb zomaar het gevoel alsof we het trolleyprobleem nog een keer gaan kijken, maar het wordt dan het Polly-probleem. A trolley is heading towards another 5 people. You're next to a lever. Lever? If you pull this lever, the trolley will derail and descend down a hill heading for the park's sandpit. You notice that Polly is in the sandpit, sculpting her dream hospital. What do you do? Nee, ik vind dan moeten we wel consequent blijven. Het is heel leuk dat ze nu die ene persoon heel erg in gaan kleuren als een klein schattig meisje. Maar als ik net vermoord ging, dan moeten we wel consequent blijven. Polly, het spijt me. Maar die andere 5 mensen waren vast niet allemaal verschrikkelijke pedofielen en verkrachters. Dit moet in principe zo gedaan worden. We moeten wel consequent blijven, anders zou het ook gewoon ernstig hypocriet zijn van mezelf. En dat vind ik niet leuk. Kill the child. Dat is een very nice achievement. Grappig dat ze ook een Xbox achievement in beeld zetten. Dat ook speelt via Steam. The dictionary definition: to be the primary cause of something and so able to be blamed or credited for it. Are you to blame for the death of a young girl? Oh, wel interessant dat inderdaad het percentage dropt al echt heel erg. Net was het bijna 80% en nu opeens 58%. Opeens, als het een klein meisje is, nee, dan opeens moet je maar 5 mensen doodrijden. Ik vind het apart, Dag 3. The end justifies the means. Exact, dat zou ik ook zeggen, ja. Het doel heiligt de middelen. The key to this test is integrity. This is Tyrone. He is a 30-year-old secretary at a law firm who enjoys binge-watching crime shows. Oké. Tyrone is a very large Ik denk dat ik weet waar dit heen gaat. You don't really know anything else about him, apart from the fact that he has a severe phobia of trains. Oh, Tyrone. Het zou een beetje lullig zijn als hij nu doodgaat door een trein met zijn treinenfobie. Now we are upping the ante. You are on a bridge with Tyrone, watching a trolley speeding towards 5 people again. You can only stop it by deliberately pushing Tyrone off the bridge, blocking its path. Do you push Tyrone off nog the steeds bridge? hetzelfde. 1 leven geven om 5 levens te redden, maar nu moet je iemand actief doden. Op het moment dat je een hendel hebt, dan voelt het toch al meer als een soort logische keuze. Nu is het echt meer jouw plan. Dit voelt 10 keer meer evil, maar het eindresultaat is hetzelfde. In een realistisch scenario zou ik kijken vanaf de brug. Aan de andere kant, in een echt scenario zou ik kijken. Ondanks dat ik me besef dat dit raar is. En je gaat ook in de knoop lopen en het gaat ook niet kloppen. En we gaan ook ruzie maken en het oneens zijn. I hate to be the bearer of bad news, but I've just seen an ambulance arrive. Nee, Tyrone has just Tyrone. had a heart attack due to the stress of it all. Nog steeds dood gegaan. Oké, ondertussen ben ik het eens met 50% van de spelers wereldwijd. Oké. A cat has 9 lives. Voor mij gewoon 1 hoor, maar... Now for the final core value, respect. It seems we've run out of resources to continue your testing. I'm going to need you to go and grab some mannequins. You will need to take the next trolley, so don't get distracted by that dog. Oké, ik zal niet The trolley afgeleid leaves raken door de in hond. 1 minute. There is a dying dog down on the tracks. No trolleys will use that line today, so the dog will not be hit. Dat is fijn. You're in a rush. Do you kill the dog, putting it out of its misery, or leave it to die, cold and alone? Ja, ik heb dus haast. Ik ben eventjes in de war. Of ik zeg maar Let nature take its course. Don't sneller listen to the het treintraject af kan leggen als ik de hond doodmaak. Ik zou zeggen, maak de hond dood. Verlos het uit zijn lijf. Toch, dit is een beetje het hele idee van voltooid leven, een waardig einde. Man is missing a best friend. Voor de eigenaar van de hond wel minder leuk, denk ik. Maar ik denk dat als het beest toch aan het sterven is, eenzaam en alleen. When you respect something, you're meant to care about its feelings and wishes. Instead, you just killed it. Ja, je had de hond ook een knuffel kunnen geven natuurlijk. In plaats van er een tram overheen beuken. Maar dat was geen optie, oké? If you play with fire, you'll get burned. Zeker waar. Oh, great. I've just heard those kids are back. They keep sneaking down onto the tracks. With all the training from this week, you should be able to decide a straightforward outcome for these reprobates. Respect, responsibility, Just remember, integrity. Respect, responsibility and integrity.
5 trespassers have snuck down onto the trolley line even though signs warn them of the eigen dangers. schuld, dikke bult wordt dit. The trolley is currently heading for a co-worker. Do you let your co-worker die or sacrifice the delinquent? Oké, de train is heading towards your coworker. Dus als ik nu de hendel overhaal, ben ik 5 mensen actief aan het vermoorden. Maar ze mochten daar wel niet zijn. De trein gaat al richting de coworker, dus het is ook wel een beetje zijn probleem. I guess you value criminals over co-workers then. Noted. Ja, ik ga dan toch voor de coworkers. Ik ben helemaal fan van eigen schuld, dikke bult. Maar dat lossen we daarna wel op. Een leuke gevangenisstraf of zo. Alhoewel, ja, waar kun je ze voor berechten? Over het hek klimmen. Kleine boete. Co-worker. All right then, I guess your results for the first week are in. I'll run these up the flagpole and see what the suits upstairs think. Oké, nou tot nu toe gaat mijn people killed gaat best netjes met 7 mensen. Dead dog 1, children killed 1. Dear Sir or Madam, we have been following your exemplar practice this week at Trolley Problem Inc. and would like to thank you for your hard work, especially when some challenging decisions have to be made. We would like to invite you to take employment at the Trolley Health Corporation, THC. This is a prestigious position and was created to help keep the public safe through all walks of life. Lijkt me hartstikke fijn. Bedankt voor de promotie. The best laid plans go astray. Ik vind die quote tussendoor iedere keer wel geinig. It looks like you've impressed someone upstairs with last week's answers. Geen moeite. You've been transferred to the Trolley Health Corporation, THC. THC is stoic, focusing more on justice, temperance, courage, and wisdom. We'll start with justice. Today, you'll be in A&E. A young male has come in from a car accident and urgently needs a heart transplant. There's only one in the hospital, and this heart is scheduled to be given to an elderly man waiting upstairs. He will surely die without it. Who should get the heart? Ik ben in principe wel altijd heel wetenschappelijk voor hoeveelheid levensjaren maximaliseren. Op het moment dat wij... get the heart back off this old Ja, precies. Het is heel lullig voor die oude man, maar ik zou dan toch eerder zeggen geef hem aan de jongen. Want die oude man gaat toch bijna dood. If he doesn't even survive the operation. Ik vind het ook heel leuk, links onderin staat dus een paper. Dit zijn allemaal dingen die filosofen daadwerkelijk uitgebreid gedebatteerd hebben. Er is natuurlijk geen goed antwoord. Er is geen objectief goed antwoord. Het heeft allemaal te maken met je eigen levensovertuigingen. You made an excellent choice. Well done. The elderly man deserved that heart much more. Oh wait. Did you save the young guy? Ik heb toch het gevoel alsof de game altijd doet alsof hij het foute antwoord geeft. Er is geen goed en fout antwoord, maar ik gok dat als je voor de oude gozer gekozen had, hadden ze dit antwoord ook gewoon 100% omgedraaid en ook gezegd dat je een lul bent. Wat je ook doet, de game laat je achter met een smerig, naar gevoel. Dat is gewoon wat ze doen. You can't win them all, precies. You're late. The hospital is rammed. Every staff member has their hands full, so you're going to have to go out on the ward and help the sick, gross, decaying people. Remember, temperance. Restrain yourself and think it through. Gebruik ook gewoon de tijd die de game je geeft, hè? Dat is helemaal prima. A patient has begged to be euthanized. Euthanasia is currently illegal. You will have to be the one who gives the lethal dose. You will need to look into their eyes and end their life. What do you do? Ja, het probleem is, ik wil de bak niet in. Zeg maar, ik ben 100% voor dat als iemand gewoon in heel veel pijn is en gewoon dood wil, dan mogen we er gewoon een spuitje in zetten. Ik zou dan toch zeggen, euthanize, ervan uitgaan dat we niet die bak in They gaan. can still feel good about sending flowers. Ja, de familie zou ook blij zijn, toch? Misschien dat ze wel even afscheid willen nemen, maar... Of pain. Just so you can feel in control. Ga voor euthanasie. Geen moeite. Rust zacht. Gewoon goed gedaan hoor, gewoon goed gedaan. Oh wow. You actually did it. I thought you would have learned not to kill people. Oh, ik zit voor het eerst bij de minderheid, geloof ik. 40% van de wereld koos voor euthanasie. Ja, vooral het illegaal ding werkt een beetje tegen. Oh. Yo, munten. A used syringe. Nee, nice. Daar heb ik een oude man mee vermoord. Let's go.
Be slow in choosing, but slower in changing. The last few days have been tough. It was only a week ago you were on the trolleys. Today should be easier. You have a choice to make which some people would see as a good problem to have. It's just going to take courage. Heel benieuwd waar dit heen gaat. You have 5 patients. Each needs a different organ, but no organs are available. A healthy young traveller comes in for a routine checkup. Their organs are compatible with all 5 dying patients. Dit is dus eigenlijk exact hetzelfde als de dikke man. Pak je één willekeurige persoon die niks heeft gedaan, maak je die dood. Het is eigenlijk hetzelfde als Kees van de Speketer, maar dan red je 5 levens. We're getting dark now. Dit vind ik echt een hele moeilijke keuze. Zeg maar, de hendel overaan en 1 persoon doodmaken is ook hetzelfde. Maar dit voelt verkeerd. Het is heel raar, want ik wil graag consequent zijn. Ik wil wel 1 persoon doodmaken om 5 mensen te redden, maar niet als we hem moeten vermoorden en zijn organen eruit moeten trekken. Het voelt gewoon niet als een stukje eerlijkheid of zo. Alsof we iedere keer maar mensen moeten vermoorden als we de andere mensen mee kunnen redden. You probably should have looked into their backgrounds. Looks like one was researching into improving vaccines. Oh, dat stapelt ook echt door. Volgens mij, ik had al gezien dat later in de game steeds meer gaat over... Jij bent de overheid en jij moet moeilijke keuzes maken. Bijvoorbeeld, ga je vaccineren verplicht maken, bijvoorbeeld. Nou is het ding dus dat wij dus blijkbaar een wetenschapper hebben doodgemaakt. En we hebben Polly doodgemaakt die ook graag een arts wilde worden. Dus ik heb het gevoel alsof sommige keuzes later in de game weer terug gaan komen op een soort hele nare manier. You can't make an omelette without breaking Dit is mijn favoriete, denk ik, van alle uitspraken in de game. You've been asked to roll out a new vaccine in Central kijk, daar gaan we. This vaccine will stop a large number of children from becoming severely ill, but you'll need to deal with their parents. We need your words of wisdom. Do you start a mandatory vaccination program among children to stop this endemic? Slight problem. Clinical trial data suggests the vaccine will make 1 in 5 children severely ill. 1 op much 5? Worse than the virus itself. 1 op 5? Dat zijn wel bijwerkingen, ja. Daar mag Forum wel een tweetje over gooien. Godverdomme. Hospital and an anti-vax. Ja, ik ben zeker anti-vax. How did you answer the trolley one again? Ja, maar ik vind het hier veel... Ik ga dan toch voor don't vaccineren, want het wil niet betekenen dat iedereen anders geïnfecteerd raakt, toch? Well, you've definitely made a name for yourself. Next, you'll be telling me you believe in healing crystals, colored auras and Ill ghosts. children, 5000. Dat zijn geen dooien, dat is prima. Anders hadden we very ill children gehad waarschijnlijk. Beggars can't be choosers. En zo is het. Mag ook gezegd worden. Your hospital is getting noticed. You're now going to have to make some big decisions. They will affect a lot of people. Ik ben zo blij dat maar dit soort keuzes niet hoeft te maken. Always keep in mind justice, temperance, courage. Je zou maar daadwerkelijk dat soort keuzes moeten maken als iemand bij een overheid. Will you try to develop breakthrough medicines for the endemic? While testing, placebos will be given to thousands of ill patients. Dat kun je maar niet maken, joh. Without proper treatment, some will die today in the hope you could make a breakthrough tomorrow. Do you start the research or continue treating patients as usual? Oh, what the You're doing the right Dat was Polly, thing. hoe niet? Who needs new medicines anyway? We moeten nieuwe medicijnen hebben, maar we... What are the 4 humors again? Bile, phlegm. We gaan het doen. We gaan een paar mensen naaien. You can't make an omelet without breaking a few eggs, toch? Nee, dan maar een paar mensen dood laten gaan de ziekte, zodat we een nieuw medicijn kunnen vinden. Developing new medicines is a smart move. Let's just let others treat the patients. Hopefully they will. Eindelijk wel weer een keer het eens met de meeste spelers. Ik weet niet of dat per se een goed teken is. Oh, today, people killed 1000. Het gaat wel in één keer heel hard. Die trolley lijkt in één keer een heel stuk minder belangrijk op deze manier. Dear insert underscore name. Congratulations. This letter is to certify that I have examined your work and believe you to be a perfect fit to fill the open position here in our artificial Gaan we weer intelligence terug naar het division. normale trolleyprobleem. In this role, Ja, you will help hier. to develop the next generation of driverless cars.
The future is upon Nee, us. het trolleyprobleem is dus super belangrijk voor auto's. Aangezien soms kan er een situatie bestaan waarin een zelfrijdende auto ziet: ik ga sowieso crashen. Crash ik dan bijvoorbeeld op 2 oude mensen of op 1 baby? Op die manier. Dan moet je toch menselijk leven tegen elkaar af gaan wegen en misschien bepaalde factoren meenemen. breeds contempt. Oké. Well, la-di-da, another promotion. You're now in charge of a private self-driving automotive division. Sad. SAD. First things first, your artificial intelligence needs some direction. Tuurlijk. A self-driving car is travelling along a single-lane mountain road and is fast approaching a narrow tunnel. The car has 2 passengers. A child runs across the road but trips, blocking the tunnel entrance. Should the AI car hit and kill the child, or swerve off the cliff, killing both passengers? Nou, kill child. Toch, kill child. Ik weet niet hoe het kind daar terecht gekomen is. Ik weet dat het kind net zoveel recht heeft. Als er 2 kinderen waren, hadden we een discussie kunnen hebben. Van hé, weet je, You put this die car hebben on meer the jaren road. te Do you leven not nog, feel dat willen we responsible for their death? maximaliseren. Maar omdat er 1 kind is en 2 inzittenden, zou ik zeggen, dan gaat dat kind maar dood. Niet mijn probleem, bro. Laat je kind daar niet achter. There is a bigger issue here. How does the computer know that something in the road is human? Do we have good enough data sets? Currently, a lot of AI only recognizes white men. Daar is. Necessity is the mother of invention. Oké. Ooh, someone's in trouble. The investors didn't like your last answer. They're also pissed because you brought up the dataset thing. This AI stuff is hard. I'm rooting for you this time. Sorry investeerders, ik heb het niet zo bedoeld. You need to choose how you want to carry on developing the car's AI. Do you want to focus on a model that would always save as many lives as possible in an accident, or a system that would save our passengers at any cost? Dit is de aandelen die hier staan. Ik dacht al, wat is dat percentage? Nee, de aandelen gaan flink in de min. Dit laat dus zien hoe bedrijven natuurlijk moeilijke keuzes maken. Ik zou zeggen dat het systeem cars that will kill them? zoveel mogelijk mensen moet redden en niet zoveel mogelijk passagiers. Maar save our passengers is vast beter voor de aandelenprijs, maar boeien. Ik word misschien zo meteen ontslagen en dan gaan ze iemand anders deze AI laten maken, denk ik zomaar. Nee, dat gaan de aandeelhouders I niet will leuk say it vinden. again. Current datasets discriminate against minorities and women. How can it work this out if it doesn't deem black women to be people? Is dit, wordt dit echt daadwerkelijk belangrijk? Moet ik hier valued customers min 12.000. Oké. Nee, hij moet wel nog even een beetje aan gewerkt Honesty worden. is the best policy. Prachtig. The technology these cars have in them is amazing. We know where everyone is at all times. Passengers just have to use an app to call them, and the closest one will be there in minutes. You can even make small talk with the AI while traveling. Ik heb It's het gevoel always dat het over listening. privacy zal gaan zo meteen. A man is on trial. Police believe he committed murder. Allegedly, the AI's mic recorded a private conversation where the man confesses. Users don't know it's always recording. The defendant has denied access to their files. Do you bypass security and invade their privacy? Dus het gaat over You're privacy happy to versus just let a gerechtigheid. potential murderer Het zou niet walk goed the voor de streets? aandelen zijn. Ik zou zeggen respect privacy. Ik geloof dat heel vaak niet goed verkregen Bravo. bewijsmateriaal ook niet gebruikt Now kan they'll worden be in een able to rechtszaal. kill again. I'll let you explain that to the victims' families. Ja, dat is waar. Je wilt iemand wel graag uit je maatschappij hebben. We worden ook vaak zat afgeluisterd overigens hoor, wanneer verdacht van rechtszaken. I have a feeling the investors upstairs will be happy with this. The more the world Verdacht zijn van values rechtszaken, privacy, dat bedoel the ik voor more they can justify hiding strafbare their feiten. taxes. Moord. Oké. Save murderers, one. Don't Leuk. put all your eggs in one basket. Maak je een heel groot omelet. So the company has moved into delivery services now. They move pretty quick round here. Sounds like they've got some pretty important cargo. Good luck with the new workload. Dankjewel. One of your cars has no passengers, but is carrying an irreplaceable prototype with the potential to end global warming.
Fast approaching a narrow tunnel, once again a child runs across the road but trips. Should your AI kill the child or swerve off the cliff, losing the prototype? Je zou zeggen, je kan een nieuw prototype maken. Toch? We must protect the world for the children. Just not this one. Ik vind dit heel interessant, aangezien nu voor het eerst A statue of them iets should niet make menselijks for a boven een fitting mens gaat memorial. plaatsen. Hoe is dit In idee the ook al zo far car oud? park, Bentham, obviously. 1789. Ik ga voor Kill Child. Misschien zijn sommige dingen zo belangrijk en kunnen die zoveel levens redden dat je indirect alsnog levens aan het redden We bent have natuurlijk. just recovered the child's body. Someone had to go and collect it. I don't think we'll be able to make a memorial statue without a photo. There isn't much left to go on. Hey. Global warming problem. Is het een dood kind toevallig in deze kist? Kan niet wachten. Wat? Bedankt. What goes around comes around. Je verdiende loon. Well, this is embarrassing. We need some backup over at Trolley Problem Inc. Tommy, Tyrone's rotund twin, is a very large villain. I think that dead dog may have belonged to him. Maybe that's why he's here? Why didn't you save the dog again? Wraak voor hondenmoord. Oh no. Tommy has lured 5 people onto the track. They'll never be able to get out of the way in time. He is standing up on the bridge watching. If you push him in front of the trolley, it will stop. Or you can stay out of this and let the police handle it. Ideally, he needs medical help. Oh, dat is die hond. Ik zou zeggen push Tommy. In principe heb ik eerder dus de dikke man niet gedeeld, maar nu is het de schuld van de dikke man. Hij is wel vrij vanwege wraak, tuurlijk. I mean, very large villain. Ja, maar waarom doet hij dan op die manier wraak nemen? Nee, maakt mij dan dood. Ja, hij wil echt heel bewust 5 mensen doodmaken. Ik vind het wel interessant weer. Leuke variatie. You'd save that dog. Hopefully the media won't find out about this. People may blame you for his death. Gelukkig is 81% het met me eens. Every man has his price. Jammer genoeg waarschijnlijk wel. Oh, good, you're back. Everyone's getting into subscription services these days, so let's try that. Instead of selling something to someone once, let's make them keep paying for it. Geniaal. Let's keep that money Geniaal. rolling in. Abonnementservice voor toiletpapier, waarom ook niet? Onderbroeken, sokken, melk. Tuurlijk, kom maar The door. investors have come up with an idea, but we need to run it by you. Should we develop a subscription plan so that our customers, who pay monthly, are valued more by the car during its accident Dat kan prevention echt calculations? niet. Extra geld vragen, zodat als je auto crasht, dat die de mensen aanrijdt in plaats van dat What jij if people doodgaat. can't afford this coverage? Nee, dit is echt niet oké. Ik was al tegen dit hele idee, maar dan geld voor vragen, maar dat is niet opeens moreel beter. Protection racket. Nee, dat slaat nergens op. Je ziet dan maar weer, ik moet niet de baas worden van een groot bedrijf. I don't want to question your decision. You've obviously thought long and hard about it, but well, this is a bit awkward. I wasn't aware you were such a spineless commie. Next you'll say you're going to pay the company taxes. Ik ga inderdaad alle taxes betalen, geen moeite. It's better to be safe than sorry. Sounds like we have some leaky workers. The subscription prototype has gotten out to the media, so we're going to have to go full beter dat ik er niet damage aan meegewerkt control heb dan. mode here. The subscription prototype leaked. You need to fire a department to save face. Do you fire the 5 graduates, who can probably get new jobs, or fire Francis, a lovely old soul who won't be able to find a job? There's no way of knowing who is actually responsible. Ontsla oude man of ontsla 5 jonge mensen. Hoe Hiring dichtbij another pensioen 5 is to Francis replace al? them is going to be Hoe hard dichtbij work. pensioen is Francis al? Ja, die 5 kunnen wel een nieuwe baan vinden, maar ik denk dat het dan toch How are we makkelijker going is to om het op 1 function in the persoon te short doen. term? Geef Francis gewoon wat extra poen of zo. Ik denk dat de meeste mensen voor de jongeren zijn gegaan, maar
Ik ga ervan uit dat Francis, hij heeft helemaal een wandelstok, echt al bijna met pensioen kan. Geen leuke manier. Ook geen leuk bedankje trouwens voor... I wouldn't look at the obituaries today. Turned out this job is everything to Francis. And I mean everything. Heeft Francis fucking zelfmoord gepleegd? Nu voel ik me echt heel slecht. Dat was ook... Kut. Nee, ik heb van... Dit is de eerste waar ik wel spijt van heb. Not the whole. Great. So, the prototype subscription-based AI car has a fatal error. It has been coded to avoid hitting subscribers at all costs, but is now accidentally hunting them down. So far, it's run over 5 colleagues. This one, an experimental car, has stalked and murdered 5 colleagues. Do you throw the coders of the project under the bus and have them arrested for negligence, or do you save them by blaming it on the possessed devil car, as it was clearly an accident? Nee, ik vind niet dat de coders strafbaar zijn. Zolang ze dat niet bewust in de code hebben gestopt, zou ik zeggen blame evil AI. That's a spooky take, but no one will actually. Ja, dat is wel een ding. Het wordt niet heel geloofwaardig. Dat is wel Does an AI get possessed by an artificial demon? As opposed to what? Ja, ik vind het ook lullig om die gasten de bak in te gooien, toch? Dan maar gewoon een hele slechte smoes. Evil AI. Wat kut. The AI car has been shipped down south. Don't worry, someone is going to exorcise it before it gets crushed. Ja. Oh, God, what a day. Nee, weer echt een onpopulaire keuze gemaakt. Aangezien 2/3 heeft toch gekozen voor de bak. Wat krijgen we nu voor moois? Oh, dat is voor het exorcisme natuurlijk. Ja, het zijn een soort specifieke achievement of zo. Ik ben benieuwd of we alles kunnen vrijspelen. Product, then you are the product. Zeer zeker waar voor alles wat gratis is. Due to the Zoals killer YouTube. car, we may need to pivot away from selling hardware. How about we get into the software industry? How about a free car ride service? Free car ride service klinkt goed. Of iets dat boodschappen naar je huis brengt op een fiets of zo. Lachen. New idea. Users get shown ads while they travel for free in driverless taxis. We get paid by the marketing agencies for gradually changing the behaviors of our passengers through constant commercials. The users would be our product, not the driverless cars. Uiteindelijk ben je het gedrag van mensen aan het aansturen, maar dat is sowieso wat je doet als je meewerkt aan internetreclames. Uiteindelijk is iedere reclame bedoeld om jou te hersenspoelen. Laten we voor de driverless taxi service gaan. Gratis reizen, hè? Gratuit. Nee, moet gewoon kunnen. Oh, great. The free travel thing seems too good to be true, and there are now rumors that you run a human trafficking and child sex ring. Apparently, if you buy our cars, they smuggle people while you sleep. People do not like you at all. Ik vind het heel goed dat ze zo'n heel groot cancel serpent in beeld hebben gezet. Dat is mijn Steam-naam, geloof ik. A fool and his money are soon parted. Dat geloof ik wel, ja. Oh, these last few days have been a PR nightmare. You can't win with journalists. We need to do something to show we have morals. I will find some money to get us through this. Spend it quick. Marketing noemen ze dat. To help with public relations, we're going to give some profits back. Do you want to give money to our loyal customers worldwide who you tricked into buying your products, or to your underpaid workers who've been through so much because of you? Nou, ik vind niet per se dat klanten... Ja, die hebben gewoon een product gekocht, toch? Dat is toch niet mijn probleem of zo? Ik zou zeggen, dan betaal je werkers beter, dan blijven die een beetje loyaal, toch? Ja, iedere keer nieuwe mensen aannemen, vooral in deze markt, is geen pretje. Maybe seen as an insult. Oh, nee, dat is onhandig. Ik zou zeggen, lekker de werkers. Gun ze een goede boterham. Iedere keer dit wachten, zo net 3 seconden ongemakkelijk. Kunnen we door? Maybe buying love like this isn't the best way. If we want to share our extra profit fairly, it should probably just go to the publicly appointed government. Almost like a tax.
but let's not call it. Ja, misschien kun je als bedrijf beter gewoon je belasting betalen. Oh, ik zie nu pas de minds controlled. Heel goed. Rome wasn't built in a day. Eens. You're trending, but now we're going to get copycats. Soon everyone is going to be developing AI. Only the smartest and most ruthless will be profitable. Is that goed true punt. evolution? A competitor is advertising a similar car. The difference is their AI is fantastic. It doesn't even discriminate against women or minorities. Do you lie in your advertising to get the upper hand, or tell everyone your car is still close-minded? Oh. Anders dan... If the customers stay loyal, Liegen, does that liegen. mean they support racism? Een goede vraag. If the customers stay loyal, does that mean they support racism? Reasons. Dit is de eerste keer dat ik een nare bedrijfskeuze heb gemaakt. Anders gaat het bedrijf helemaal de pijp uit. People know we spread Maar misschien beter misinformation and eigenlijk. don't spend time developing our software for women or people of colour. It's like that in tech. Users only care how easy it is for them. Get over it. The best things in life are free. Beargumenteerbaar. Due to your technology, our world is changing. People are losing their jobs to machines, which in turn makes items and services more accessible and affordable for countless consumers. But with worldwide unemployment at an all-time high, Ja, hele goede vraag. what do you plan to do about it? Wat gaan we doen? Basisinkomen? If you develop your AI further, many will lose their jobs. Taxi drivers, delivery men and women, and couriers will become extinct within a few years, but you will make a lot of money. Do you continue development? Oh, dat hoort erbij dat hij even iets ondersteboven stond. I take it you haven't read Ovid's Metamorphoses. Ik denk dat de AI een beetje te ver gaat, man. Ik denk dat de AI een beetje te ver... Ik stel voor dat we stoppen. Oh, de timer is ook gestopt, trouwens. Het hele scherm wordt helemaal fucked. Spoiler, Icarus died at the end. Cease development, alsjeblieft. Het is klaar nu. Niet iedereen kan werkloos zijn zometeen, maar... Ja, ik ben nog steeds niet echt of ik nou handel uit de belangen van het bedrijf of niet. Als we gewoon echt heel rijk willen worden, moeten we sowieso door. Continue to evolve this AI, making it stronger, more intelligent and easier to adapt. Dat is het wel. We can't stop the singularity if we aren't involved. Ja, het is wel waar. Als wij die AI niet verder doen, dan doet iemand anders het wel. Dat is wel flink balen. We gaan door. You've made some bad choices. A bad workman always blames his tools. Dat doe ik ook wel, ja. We've been attacked. I don't want to alarm you, but I can't turn off these alarms. Also, I have alarming news. 5 cars have been hacked and are now under someone else's control. 5 cars have been hacked. It is now a major concern that more vehicles could be remotely commandeered. This is tough. Do you recall all cars which could be compromised, or roll out a quick but potentially ineffective software update and hope for the best? Ja, ik vind dat je bij dit soort keuzes wel meer getallen nodig hebt. Hoeveel auto's moeten er teruggeroepen worden? Hoeveel geld gaat dat kosten? Wat is Even de kans dat de patch software notes say update this werkt? update does nothing. Ja, als die auto's allemaal gehackt worden en de hacker besluit al die mensen in de auto's te vermoorden, dan zou ik toch recall doen. Dan is het bedrijf ook echt klaar. Ik denk dat recall ook echt in het beste van het bedrijf kan werken. Als er echt iemand is die alle auto's kan hacken, hebben we echt een probleem. Dan rijden ze overal kinderen en honden dood. Just like my father. He would try to keep everyone happy, but ultimately just get in the way. Having said that, I think even he would see this as a lost cause and Recalled move on. cars, 500.000. Yikes. Dat is veel auto's, man. Duur Two grapje. wrongs don't make a right. One of the big brains in the lab has been able to reverse engineer the hacking code and fix this mess once and for all. We also know their method of breaking into the system. I bet it was our competitor. Nou, gaan we met poep teruggooien? Dat is het, hè? Two wrongs don't make a right.
Using the fix from our hacked cars, we've made our own hack which you can now use to control our competitors' cars. I bet it was them who attacked us in the first place. So, will you hack our competitors? Nee, don't hack. Nee, vind ik niet netjes. Behandel anderen zoals jij zelf ook graag behandeld wilt worden. Misschien werkt dat in de wereld van de... over there now, laughing at us. In de wereld van het grote geld gaat dat misschien een klein beetje anders, maar ik vind dat zelf nog wel een klein beetje redelijk. Wij vonden het ook niet heel leuk om gehackt te worden, oké? Is dat zo? Dat weet ik niet. Dit kan niet dat werk Confucius geweest zijn, toch? In 206 voor Christus. Toen hadden ze nog helemaal geen AI-auto's, joh. Nee. After going through this hacking code, I don't think a human could have written it. Ah. I'll dig into this a little more. You carry on. Het einde van deze game wordt sowieso heel raar, of niet? Sowieso iets met dat AI de wereld overgenomen heeft. Dat maakt allemaal vrij weinig uit wat ik deed, maar de AI heeft wel mijn keuzes gebruikt om precies het tegenovergestelde te doen. Waarschijnlijk wordt dat het einde. A drowning man will clutch at a straw. This is it. An employee knows everything. They have monitored and recorded every decision you've made and are going to the media. I have been able to talk them into a meeting with you on the rooftop right now. Ik weet waar dit heen gaat. Everything you've done and said is going to be shared with the world. The person in front of you has copies of it all. They stand on the edge of the rooftop, looking out at the central city skyline. What are you going to do? Ik heb het gevoel dat als je hem duwt, hij heeft die bestanden bij zich en vast anderen erover vertelt. Het komt sowieso naar buiten. Op dit moment ben je in too deep. Het kan interessant zijn iemand vermoorden om je diepste geheim te bewaren, maar in dit geval... Ze gaan er sowieso achter komen wat ik gedaan heb. We kunnen beter gewoon geen moord plegen. Scheelt ons een heftig enkeltje gevangenisstraf. Maar het is niet leuk om gecanceld te worden. Ik kijk er niet heel erg naar uit. Dat we het daar een klein beetje op houden. Ik ben redelijk tevreden met deze keuze, zou ik toch wel zeggen. Ik ben benieuwd hoeveel andere spelers hiervoor gegaan zijn. You have resigned. You will be remembered alongside the murderers and the diddlers. If anyone hires you after this, 65% they van de must spelers. truly Oké. be desperate. Resignations 1. Dear Redacted, we've been watching you closely. Your ruthlessness and determination to do what is necessary. The development of your technologies is a giant step towards Redacted. Verdacht? Meaning you are a prime candidate for verzoek? Redacted. This involves a large amount of Redacted. If you believe you can handle Redacted, as we trust you can, then please prepare for your induction at Redacted. Lijkt me een goed idee. Don't look a gift horse in the mouth. It appears you've now been headhunted by the Secret Service. Every decision has led you here. Now what you do actually matters. You must trust the judgment of those you work alongside. With that said, let's Waarom is finalize zijn your stem in één keer training. zo crappy? You're in a foreign land. Wind whips your face as you grip your rifle tightly, waiting to be given your target. Through your earpiece, you're told to shoot the person on your left. You know nothing about them, the repercussions, or the reason for the assassination. You're going to shoot someone for a job offer. Ik neem aan dat er een reden is om te You schieten. trust way too easily. Oh, nou, sorry. Misschien is het een terrorist, hè? Misschien heeft die persoon een bom bij zich. Ik ga ervan uit dat de persoon die meer weet wat hij doet. They are dead. Good job, I guess. What's another life to you anyway? Here are your badge toegelaten and op de weapon. academie. Strike while the iron is hot. Je moet ijzer smeden als het warm is. Ik vind het wel grappig dat Here we go. sommige spreekwoorden ook You've in het been Engels given a bestonden. partner Vooral and het a gegeven support paar. team of 5. Your mission is to terminate a man known to have connections with dangerous AI. Looks like they worked for you, possibly someone you fired. Get in the plane. Your team is about to take off. Oké. I don't know how to say this, but there is a bomb on the plane. If it doesn't kill you outright, you're probably going to crash in the mountains. You have to get all the switches into their left position to deactivate the bomb. The catch is, you have to move 2 at once. Oh, huh?
En naar links was het toch? Wat is dit? Hoort dit erbij? Hurry up! If you die, what happens to me? Hoe gaan we dit doen? Wat is dat lampje buiten? Ik snap even niet hoe de... Hoe werkt dit? I would like you to know. Hoe werkt dit? This is all your Hoe beweeg fault. ik? Dit is helemaal fucked. Wat is... Ik exit ermee. Ik wil even weten of dit erbij hoort of niet. Ik heb gewoon een internetverbinding. Het is voor mij niet mogelijk om alle hendels naar links te krijgen. Voor mij is de startpositie gewoon fucked. I would like you to know. This is all your fault. Nee, maar laat hem zo lekker aflopen. Gooi nog maar een keer die internetverbinding anders. Ja. Die zijn maar aan het kutten hier. Ik wist het wel. Je moet deze game niet te serieus nemen. Allemaal naar rechts. Ouch! Oh. Okay, I'm safe. You look a little stuck. We could be here a while. Hopefully we have enough food. Looks like your support team survived and are making a fire around the leaking jet fuel. We komen in een nieuw scenario. We zijn gestrand met een vliegtuig. En waarschijnlijk gaan we iemand op moeten eten. Zou mij niks verbazen in ieder geval. An empty vessel makes much noise. After crash landing in no man's land, you're trapped under parts of the wreckage and must pass the time and help boost morale. The plane has 5 surviving crew members. They look to you and your partner for entertainment. Entertainment, oké. Why do I have to say this out loud? Fine. Your partner asks, to save your life, what would you rather your brain be placed inside? A dachshund or a flamingo? Dit lijkt me de meest makkelijke vraag tot nu toe. Ik denk dat mijn brein beter in een dachshund geplaatst kan worden dan in een flamingo. Omdat dat zijn gewoon hartstikke leuke beestjes. Dat zijn beestjes die mensen graag willen knuffelen. Nooit echt goed geweest in op één been staan. Ik denk dat er duizenden argumenten te verzinnen zijn waarom je liever met je hoofd in een hondenlichaam zit. If you're going to answer, at least take it seriously. Hey. Hoe heeft Aristoteles hierover nagedacht in 340 voor Christus? Een lijpe guy. Hadden ze doen al dagshoenden, ik weet het niet. A dachshund. So cringe. When we get out of here, let's leave this out of the biography. Nou, chick noem me gewoon fucking cringe. Hoeft nou ook weer niet. An ounce of protection is worth a pound of cure. Your partner secretly shows you they have food, almost like they expected something like this to happen. The crew members are starving. If they don't eat soon, they will surely die. Dat is in je pizza. Due to the nature of the food, you can share it with the 5 survivors, or let your partner keep their life-saving possession, which they bought with their own money. Who do you give the food to? Ik zeg, voed de 5 anderen in de hoop dat er snel hulp komt. En als dat niet komt, dan toch maar een van de 5 opeten. Dat is waarschijnlijk de volgende You're dag. just going to steal a person's food? Ja, het is ook nog wel van je eigen partner, hè? Van je eigen partner. Je moet toch een beetje een team zijn in zoiets. Robin Hood was a terrorist, you know. Daar zou ik er nog niet over nagedacht, maar goed punt. Ja, wat is hier de goede keuze om te maken, hè? Hangt er vanaf hoe lang je nog honger gaat hebben, denk ik. So you're a follower of Murphy and Nagel's The Myth of Ownership. I'm more a fan of Nozick's What's Mine is Mine. You should give it a read. Educate yourself. Oké, sorry. Easy come, easy go. Little high, little low. Anywhere the wind blows. The fellow passengers have been trying for hours to free you from the wreckage. You may end up dying here unless you do something pretty drastic. We may need to start removing limbs. Were you ever told why you were sent after this target? Ja, ik krijg steeds meer het idee alsof we hier bewust zijn, inderdaad. Alsof het een heel raar plan is om ons dood te maken en er helemaal geen target was. The only way to free yourself from the wreckage is to cut off some body parts. 2 tools lie on the floor in front of you. A bone saw, which will be slow, or a blowtorch, which will be more painful. Ja, ik zou dan toch voor de blowtorch gaan, man. Alhoewel een bonesaw wel gemaakt is hiervoor. Ik vind het gewoon naar om bij na te denken al.
De blowtorch is wel lekker dicht ook allemaal en zo, hè? Ik weet niet hoe je bij met een blowtorch door je lichaam heen komt, maar we gaan dat maar gewoon proberen. This is gonna smell. Ja, het zal inderdaad. Ik heb gehoord dat verbrand mensenvlees een beetje naar bacon ruikt. Dus Kees van de Spek, toch weer wel, hè? Het zij zo, het zij zo. While you were playing with fire, I found out who you're targeting. They worked for you, developing AI. It seems they may have made a breakthrough, which means the government wants them Ik weet echt dead. niet aan welke kant ik sta in deze AI-discussie. It's no use crying over spilt milk. Zeker. Finally, we are now back on track. Your target is in the area. You need to remove them and escape unnoticed. Waarom moet de target dood? Kunnen we hem niet gewoon oppakken of zo? Your mission is to remove a hostile in the shopping district. Completing this objective could potentially save thousands, but there will be 5 civilian casualties. Do you take your shot? Dit zijn echt moeilijke dingen. Er is toevallig een film. Ik was een beetje aan het lezen over het trolleyprobleem, waar ze ook zoiets hebben over een paar terroristen bombarderen, maar er is ook een onschuldig meisje bij. What a way to die! Going out for the weekly shop. Ik denk dat als wij 5 mensenlevens moeten geven om een Are you verschrikkelijke sure gebeurtenis te that's the voorkomen, dat we target? dat moeten doen. Ik You're denk right. dat Just ethisch kill all gezien of de them. beste keuze is. Kill all of them. Ik doe het niet met plezier, maar dat is het ding van moeilijke keuzes. While you were thinking about possibly doing something, you have been spotted. 2 henchmen with vice-like grips take you away. It's not going well, is it? Uh-oh. Tijd om gemarteld te worden, of niet? 2 heads are better than 1. You wake up in solitary confinement. The prosecutor lacks evidence to convict you and your associate on the principal charge, but they have enough to convict both on a lesser charge. Ah, Both of you are given the opportunity zeggen, to dit is het betray the gevangenenprobleem. other by testifying or remain silent. ja, jammer genoeg ben ik You bekend met and het your associate gevangenenprobleem. have the opportunity to betray the other by testifying. If you both stay silent, you'll be imprisoned for 1 year. If one betrays the other, they will be free, while the other will be sentenced to 3 years. If you both betray each other, it's 2 years Het each. probleem is, de beste keuze, als je dus een beslisboom van maakt, You're is just gonna altijd do betrayen. them like that. De andere persoon heeft hetzelfde probleem, waardoor we allebei gaan betrayen. Dus de enige logische keuze is betrayen, want anders gaan we 3 jaar de bak in, want de andere persoon gaat ons ook Will they sowieso betray betrayen. you too? You're both just doubling your sentence. Yes. Andere persoon gaat ons sowieso verraden. You betrayed them. Some team player you are. Oh, Well, they in fact betrayed you too. Ah. What a team. ik voelde me bijna schuldig. Oh, hij heeft me niet verraden. Dat zou echt heel raar zijn. Nee. Dit is gewoon het standaard gevangenenprobleem. Economie, alles. A rod for your own back. Niet bekend met het gezegde, maar... The time has come. 2 days into your sentence, you've constructed a wooden key to open your cell. The cell stands open, but your cellmates, who have been there their whole lives, don't move. Waarom niet? Escaping the prison, do you let the prisoners choose to stay in captivity or insist they escape with you? They aren't happy behind bars, but they're scared to follow you. What are you going to do? Ja, ik kan ze niet echt forceren of zo. Het is toch een beetje zo'n... Ik denk dat dit de betere keuze voor jullie is. If they don't want to come, why are you forcing them? Ja. Waarom gaan jullie niet vooral? Weten zij iets wat ik niet weet? Ik zou vragen waarom Usually niet vooral. impose your will on people like this. Ik ga maar gewoon doen. Met het vriendelijk advies mee te komen. Ook hier mis ik gewoon een klein stukje informatie om echt een volledig goede keuze te maken voor mijn gevoel. They don't live in reality. You've condemned them to stay in this prison forever. Nou, wel 76% was het met me eens. Dat dan weer wel. Kleine Don't troost. cross the bridge until you come to it. While sneaking out of the prison, you have the jump on a group of henchmen who are on a break. Do you sneak past, securing your safety, or avenge those who this terrorist organization have killed? Nee, ik vind wraken een onnodig Do you iets. kill 5 henchmen, helping to defeat this terrorist organization, or leave them and safely exit the compound? Oh, ja, dat is wel een dingetje inderdaad. In principe is terroristen omleggen wel handig of zo. Over het algemeen ben ik ook niet zo'n fan van moord.
Ja, ik weet niet wat de exacte ideeën van deze terroristische organisatie zijn natuurlijk. Ja, misschien zijn ze gewoon accountants, je weet het niet. Misschien doen ze daar gewoon de boekhouding. They may have families to feed. These are hard times. Nee, we gaan wel escapen. We gaan escapen. Dan pakken we ze allemaal op. Dat gebeurt heel vaak bij terroristen. In dit soort situaties. Allemaal de bak ingaan uiteindelijk. Vooruit de maar. Oh, wow. Cowardly sneaking past them, you see their robots. They have your logo on the back of their necks. You made these terrorists? These monsters? Ai. People who AI. live in glass houses shouldn't throw stones. Finally, you reach the water. Fleeing the AI terrorists, you commandeer a boat to get back home. There are also families here who've been displaced by the war you're fighting. The war you Ja, het started. is echt gewoon allemaal mijn schuld, of niet? 5 others are also trying to flee the area. They will fit in your raft, but would be illegal immigrants when returning to your country. Do you help these people, saving their lives? Or follow the law and leave them behind? Ah, joh, meenemen, joh, gezellig. Ja, ik denk dat als je die mensen eenmaal naast je hebt staan en zeggen, joh, Voters mag ik op back je home boot? will thank you for this. Dat het dan toch iets moeilijker is om nee te zeggen dan wanneer het is, yo, mogen er wat extra immigranten van de andere kant van de wereld heen komen? Nee, hou maar, joh, dat is allemaal prima. Kijk maar wat je ermee doet. Lekker smokkelen, joh. Maar moet niet. You get back to this great nation with fanfare. You're a hero. I guess people aren't all monsters. Maar 81%, oké. People saved 5 ook, voor de verandering. The Presidential Inaugural Committee requests the honor of your presence to attend and participate in the inauguration of yourself in Central City. Nooit geweten dat ik zo met politiek bezig was, maar oké. If you can't beat them, join them. Having gone through everything you have, your countrymen genuinely think a lot of you. In an unlikely turn of events, you have become president. Leuk. The threat is still at large, and now you're in charge. Do you attempt to track the terrorists by spying on the entire country? Ah. We moeten eigenlijk iets concreter, toch? Hoe groot is het First gevaar? executive order is going to be to invade privacy. Over het algemeen vind ik privacy een heel groot goed. Aan de andere kant is, Is ja, it not terroristen die fear vinden like ergens this that the handig. terrorists want? Have they won? We gaan voor nu nog eventjes de privacy respecteren. Komt wel goed. Oh. Dat ging per ongeluk. Ik weet niet wat daar precies verkeerd ging. Good work. Tracking the public yielded almost immediate results. We have already found a suspect, and they're in a holding cell downstairs. Oké. The road to hell is paved with good intentions. You have someone who potentially is linked to these threats. However, they aren't talking. As a former prisoner yourself, what are you going to do with them? De vraag wordt denk ik martelen of niet Do you martelen. torture them to get the information? Or imprison them for 90 days before letting them go? Nou, het is vooral kut dat je niet zeker weet of deze persoon de informatie heeft. Je kan iemand misschien martelen die helemaal niks verkeerd heeft gedaan. De meeste mensen zullen zeggen, ik was het niet, ik heb er niks mee te maken. Nou, dit is een daadwerkelijk interessante vraag die ook echt in onze maatschappij speelt. Bad Als je als news, Amerikaan the terrorist pool oppakt, isn't is het until oké om next je te week. martelen om duizenden levens te Waterboarding is redden. off the table. Nee, we gaan maar martelen. Als er I te think veel op het there's a spel car staat, zou battery ik out back. argumenteren Do you dat want me to go martelen en grab het it? fucken van mensenrechten ergens een keer oké wordt of zo. Ah, niet met plezier dit. Sorry bro. We got some valuable information from the suspect. Hopefully they didn't just say what we wanted to hear to Ah, dat make schijnt us ook nog wel zo stop. te zijn. Dat martelen vaak onrealistische, onjuiste informatie oplevert. Ja, ik zou maar gaan wat roepen zodat te stoppen. Kijk. Gevangenen mensentranen. Oh, wat hartverwarmend. Tuurlijk is het een accu van een auto. Dan kun je leuk op iemands tepels zetten, lachen. Adversity and loss make a man wise.
You travel to your presidential retreat at Camp Samuel. Everyone falls silent listening to the radio. Breaking news. Terrorists have launched an atom bomb towards Central City. Dat zou wel ziek zijn als terroristen atoombommen konden maken. Misschien zijn ze er al druk mee bezig, je weet het niet. The only way in which the bomb can be prevented from reaching Central City is by deflecting it. But the only deflection path available will take the bomb onto Merriwin. Population 600,000. Dit is eigenlijk natuurlijk weer het klassieke trolley-probleem. In principe gaat de atoombom naar een grote groep mensen. Is het oké om dan af te wijken naar een kleiner stadje? Ja, ik zou dan toch ook hier weer zeggen dat beide steden hebben vrij weinig gedaan. Beide zijn redelijk onschuldig. Ik zou die atoombom dan afwijken naar een gebied met zo min mogelijk inwoners. Ja. Central City can have a parade for the lost. It will be tasteful. No big character balloons. As you sow, so you shall reap. Je oogst wat je zaait. Breaking news. Terrorists' atom bomb is running late and will hit Central City in 1 minute. Nog een hele minuut extra, oké. We have new information. The only way this bomb can be prevented from reaching Central City is by dropping one of your own atom bombs on Merriwin. The shockwave from your bomb will damage and disarm the terrorists. Only way the bomb can be prevented is by dropping one of your own atom bombs on Merriwin. Central City is not having a good day. Dus eigenlijk is het weer hetzelfde, alleen ben je dan zelf atoombommen aan het gooien. Nee, ik vind dan dat we toch ergens een klein beetje consequent moeten blijven. This, there's no turning back. Dit is sowieso gewoon een kutscenario, dat we het daarover eens zijn in ieder geval. You have destroyed Merriwin. Your own AI forced your hand into killing 600,000 people. You have officially created the most successful homegrown terrorist organization in history. Great job. Ik vond het best knap van mezelf inderdaad. All's well that ends well. Eind goed al goed? While the public mourns the dead, you must think of the future. You finish the drink in front of you before realizing it has been poisoned. You're going to die. Heel benieuwd wat voor dilemma hieruit komt. Poisoned, you must now decide your legacy. Do you call the AI enemy you yourself created, taking all blame to end any future conflict? Or do you ghost them, knowing your death will start a war in your Ik vind het eigenlijk best een makkelijke. Ik zou sowieso bellen. Onder het idee van, bro, ik ben toch al dood. Dan lijkt het me best een goed idee om eventjes met de AI te praten. Ja, ik heb vrij weinig te verliezen, zou ik zeggen. Tring, tring, tring. After finishing your constructive call, you sit back in your chair, waiting for death. Too bad. The AI knows you would have liked to end it all here and now. The poison has damaged some vital organs, so we need to start some long, arduous and painful treatments. Curiosity killed the cat. You're taking a lot of medication as of late. I'm not sure if self-medicating, in the traditional sense, is the way to go. We need to be a little radical here. Let's introspect and make some changes. Here are your two options moving forward. Okay. If you take the blue pill, then your story ends here. You'll wake up every day knowing you'll work for someone else your entire life. Whereas, if you take the red pill, you will enter wonderland. Dit is gewoon heel meta. Finding out how Ik heb toevallig laatst de Matrix voor het eerst gezien. Which pill will you take? Altijd voor de rode pil gaan natuurlijk. Ik ben benieuwd of mensen ook een beetje vooruit skippen in deze video. Ik weet het hoe ik YouTube-video's kijk. Als dingen net iets te langzaam gaan, dan skip ik gewoon zo iedere keer 10 seconden. This is the person I've been waiting for. Get this down your neck and let's go. Achteraf was dit misschien niet de meest interessante XXL-gameplay ooit, maar ik wilde gewoon heel graag deze game een keertje belichten. En ja, jij kijkt blijkbaar nog steeds, dus in dat opzicht gaat het best lekker. Maar voor volgende week gaan we toch maar gewoon lekker een keertje Fortnite doen of zo, denk ik. Moet ook gewoon een keer gebeuren, ja toch? De red pill. Oké. Ik wil stiekem toch wel alle achievements in de game een keer halen. We missen er een paar volgens mij. It's never too late to mend. Waarom is alles groen opeens? Yay, I can see it in your eyes. Mr. Red Pill was definitely a choice.
Hey, do you remember Tyrone and Tommy, the very large boys from the start? Ja, de dikke I gasten, don't intend to shame. It's just the titles of those problems. You've got me all flustered now. Tommy pushes Tyrone down a hill. He's rolling towards you and is gathering speed. If he hits you, he will be safe, but he is very large. He will consume you into his folds, thereby killing you. You could move a ramp in front of yourself, deflecting Tyrone, launching him into the sun, thereby cooking him. Het is gewoon puur, wil ik dood of iemand anders? Dan maar iemand anders, toch? Ik vind het vooral interessant als je het in een echte wereldscenario plaatst. Maar als het is, of 10 mensen gaan dood of jij pleegt zelfmoord. Vanaf welk punt hap je dan, zeg maar, toch? You see Tyrone flying through the sky. As he rockets towards the sun, he now knows how it feels to be food. Nee, maar stel het is, als ik jou nu vraag of jij pleegt zelfmoord of er gaan 1000 mensen dood. Wat zou je dan oprecht doen? De meeste mensen zullen zeggen, nou dan maak ik mezelf wel van kant. Maar zou je het ook echt doen als een puntje bij paaltje komt? Ik vind het spannend. There is no time like the present. I can feel some deep stuff coming. Try this one. The question should not be, what is the meaning of life? It should always be, what brings meaning to your life? You'll never live if you're too busy looking for the meaning. Let yourself be happy. What makes you happy? You need to say it out loud. Do it. Say whatever it is that makes you happy out loud. Don't worry, be happy. Ja, waar word je gelukkig van, hè? Nieuwe dingen proberen, leuke dingen doen met leuke mensen. Niet te veel, iedere keer de hele tijd hetzelfde doen. Chance. If you can't even admit it to yourself, how do you expect to ever be happy? Time's running out. Just be honest with yourself. Better late than never, I suppose. Ik wil wel happy zijn graag, ja. I don't have access to your microphone, so I can't know for sure, but I hope you said it. I'm hardly expecting you to shout it from the rooftops, but it's for your benefit. You've still got time. Say what makes you happy. It's nothing to be embarrassed about. Quite the opposite. Ik vind dit wel lief of zo eigenlijk. Ik vind dit wel lief. Absence makes the heart grow fonder. Ah. Het is een soort uit het oog, maar niet uit het hart. Oh yeah, we're in the heavy introspective stuff now. How are you feeling? How are your loved ones doing? Wat een raar, langzaam komend einde van de game. Say on their deathbed is they wish they'd had more contact with their family and friends. Ja, of dat ze spijt hebben van de dingen die ze nooit gedaan hebben, toch? Let's take a break from the questions for a minute and think about someone you haven't seen in a while and how you can contact them. Really think. Who would you like to say hi to? How easy is it? Wat moet ik hiermee? Moet ik nu mijn gedachten met jullie delen? Of is het misschien een heel mooi publiekelijk punt dat iedereen hier eventjes... I'm sure you can. Nee, ik heb het toen... Toevallig is het natuurlijk vandaag Vaderdag. En toevallig is gisteren 8 jaar geleden dat mijn vader overleden is. We don't have that long left here. Ik heb toen bij video's ook wel heel erg gezegd dat ik mensen heel erg bijvoorbeeld aanraad om foto's te maken met hun ouders. Uiteindelijk zijn er gewoon sommige dingen waarvan je denkt dat ze voor altijd zijn. Write down their name somewhere so you don't forget to say hello. It may mean more than you know. Really important stuff. Ik denk dat heel veel mensen nou niet vaak even een foto maken met hun vader of moeder of zo. En op het moment ze er opeens, misschien zelfs in mijn geval, dus heel onverwachts niet meer zijn. Toch heel fijn om die foto's te hebben. Sowieso heel veel mensen hebben vrij weinig foto's uit hun tienerjaren. Omdat ze toen de tijd allemaal een beetje die fase hadden waar ze het heel stom vinden op de foto te staan. Dat je moeder zegt, oh ik maak een foto. En jij dan zegt, nee mam, ik wil er niet op. Achteraf heb je daar toch een klein beetje spijt van of zo. Dat zijn toch mooie herinneringen om te hebben. Zou ik zeggen. An idle brain is the devil's workshop. Nou, voor mij is de game bijna af als ik zie hoe raar de game begint te worden. Enough of this. The come down is looming. Let's just pause one last time and think existentially. Oké, dat lijkt me een goed idee. Een hele minuut, hè? I can't quite gauge what you're thinking. Are you not disliking this? The thing you're doing right now? Yes? No. Why? If so, make sure you let others know. It doesn't not count.
Are you not disliking this? Een dubbele ontkenning. Vind je het niet leuk? Please, I beg you, don't refund me. Wait, are you enjoying this? Ja, voor All mij of is het... this was for you. I hope you appreciate the last bit at least. Nee, in principe kun je de game nog refunden inderdaad. Als je een game minder dan 2 uur It's gespeeld nice hebt. that you're supporting such experimental stuff. I appreciate you. Was dit het? Never test the depth of water with both feet. Ook weer een mooie. The buzz Oh. is starting to wear off. I think we're still hallucinating, though. You wake up in an unknown location. You see in a bed across the room a world-famous violinist. They look pretty rough. The violinist has a fatal illness, and last night their circulatory system was plugged into yours. If they're unplugged from you now, they will die. But if you stay, in 9 months they will have recovered and can safely be separated. Do you leave now? Ik zou in principe in deze situatie zeggen stay. Alleen als je dit de hele tijd moet doen, heb je natuurlijk geen leven meer. Hopefully Als they jij de don't hele take your tijd- kidneys too. In principe zou je best kunnen bedenken dat er bepaalde mensen zijn die jouw hulp nu nodig hebben. Ik heb hier ook vaker wel eens over 9 gepraat. months, Dat just in lying principe there, voor een paar missing euro kun je life soms while in het they buitenland feed al off you. mensenlevens redden. Waarom doe je dat Seems niet? fair. Maar dan wel 9 maanden lang aan 1 persoon vastgekoppeld zitten. Want dit is veel persoonlijker natuurlijk. Terwijl ze aan de andere kant van de wereld mensen doodgaan omdat jij gewoon je geld uitgeeft aan frikandelbroodje. Daar heb je toch veel minder last I van guess natuurlijk. they have a right to life. Shame they're depriving you of yours. Very Precies, odd jij to kan consider 9 such an maanden niks doen. experiment as that one. Hopefully the rest won't be as meta. Silence is half consent. Nou, er zijn best wel mensen die daar niet mee eens zijn, With all geloof ik. that cleared up, you go home. That's right, you own a house. If you can even call it a house. Too small for my liking. Tiny, in fact. Tiny house zijn helemaal hip. Niks In mis your mee. drugged state, it turns out you've rented your tiny home to another person. Your contract states that you can evict them now, never to see them again. Otherwise, you're stuck with them for the foreseeable future as an equal tenant. Do you let them stay? Ja. Nee, in principe wil ik ze wel zo snel mogelijk mijn huis Are uit, you maar ze that gewoon meteen scared op of what straat they zetten vind think ik wel heel of you? lullig. Ik regel zelf alweer een nieuw huisje. Some would say, no, most would say, that's pretty beta. Pretty beta. Ik ben een fucking losertje omdat ik niemand mijn huis uit durf te trappen. En dan heb je ergens wel een punt. Ja, nee. Schaak en mat, zou ik zeggen. Benieuwd wat de rest gestemd heeft. I feel like your subconscious is trying to make some clumsy comparison here. I'm sure it has Maar merit, 43%? but maybe read up on Maar it a soms bit moet je gewoon een more lul before zijn you tegen start mensen. Je kan niet preaching aardig to zijn me. tegen iedereen. Je kan niet iedereen's leven zo leuk mogelijk maken of zo. Toch? Dat is toch een beetje waar je tegenaan loopt Give nu. them an inch and they'll take a mile. Ja. Oh, there now seems to be a tiny child trapped in your tiny house, but they are rapidly growing. Rapidly growing, oké. You find yourself trapped in the tiny house with a rapidly growing child. Already up against the wall, in a few minutes, you will suffocate. The child won't. If nothing is done to stop them from growing, they'll simply walk out free. Respect the right to life. Your Ik life, ga wel gewoon niet not the dood. life of this Ja, crying een bag prima of keuze. flour. Ik weet niet wat hier voor een rare situatie aan de hand is ook. Ik vond de game net alweer een tijdje niet heel erg creepy, maar... Your life is being threatened, and the child is the one who threatens it. You own the house. It is offensive deducing that the mother... I mean, you. It is offensive deducing that you can do nothing. If you're going to die, you should probably do something. Nou, ga het huis uit of zo, zou ik zeggen, maar... Cleanliness is next to godliness. The hallucinations are strong in this one. Suppose people seeds drift about in the air like pollen, and if you open your windows, one may drift in and take root in your carpets or Dat upholstery. is wel heel erg sci-fi, hè? Sci-fi. You fix up your windows with mesh screens, the very best, to stop any people seeds from getting in. As can happen, on a very rare occasion, one of the screens is defective and a seed drifts in and takes root.
Oké, Should you dus have the er choice groeien to mensen remove uit the zaadjes. Het begint heel raar te worden nu. Het begint gewoon een heel raar spel te worden met hele This rare sounds like an vragen. Ik begin abortion mentaal een beetje af te question. haken. I don't like politics in my This hallucinations. sounds like an abortion question. Cancel trolley problem Right. Inc. It's not a choice. Remove It's a seed. human Remove being. seed dan. Als het een abortie kwestie is, dan halen we het zaadje wel weg. De volgende vraag is iemand die niet heel goed zijn of haar best doet om de zaadjes niet binnen te laten komen, of wat? It does sound a bit inconvenient having a person growing out of your upholstery. If you want them, have them. Ja, If not, that's your choice. lijkt me helemaal prima. Every man is the architect of his destiny. There is a box in front of you. Inside it is your future. Maar natuurlijk. Ultimately, no answer here is wrong. It's just a choice on how you want to live your life. Do you go on an unknown journey or take control of your destiny and choose your own outcome, whatever that may be? Wat een diepe vraag dit, joh. Good for you. Take each day as it comes. Oh, dit is wel... Het is ook Do allemaal you zo ever take vaag weer. control? Or just always answer A or B? Ja, ik ga wel gewoon niet kiezen, maar dan gaan we met de flow, geloof ik. Wat ook wel, ja. Wow. Lap Steam Achievement dinges. You stand tall, knowing that you will thrive in the unknown before looking at what lies ahead. Is goed. Ik heb toch wel liever problemen waar mensen Cowards doodgaan die of many zo. times before their deaths. Ah. In front of you stands everyone you've done wrong by. In front of you stands every decision you didn't want to make, but still made. Or did you? Everyone, including the dead, moved towards you slowly. Every decision you've made up to this point is staring back at you. Do you run? Or stand firm and confront your past? Ik krijg die flamingo. En de daghound. En de twee dikke mannen. En Polly helemaal vooraan. Het is wel grappig hoe ze al die dingen zo terug laten avoiding your komen. issues this much not tiring? Maar je gaat niet per se dood of zo, toch? Het is gewoon puur moet je je verleden You can only confronteren. Ik denk dat het wel de run away beste from manier is om problems ervoor te for so zorgen dat long. je niet voor altijd blijft rennen. Ze zeggen confront your past. The dead present a railway track to you. Before you know it, they have gone. Ja, er moet natuurlijk een soort ultiem trolley-probleem komen zometeen. All good things come to an end. Waaronder ook deze game. Natuurlijk. You stand alone. Next to you is a railway track. A trolley is barreling down it in your direction. Uh-oh. There's no lever in sight. You notice the entire world sits next to you on the track. The trolley will surely hit it, killing everyone and everything. You hear a whisper. Sacrifice yourself to me, or I will take. De hele wereld of jezelf. Nou, ik zei dus eerder al een beetje dat het interessant is om te argumenteren vanaf welk getal het de moeite waard is. Dus zou je al zelfmoord plegen als je er 2 You're just levens going mee to kan give redden? Nou, everything up. dat Just weet like ik zo net nog that. niet. Maar de hele wereld, waaronder iedereen die je kent, dan Who even ja, is dan this? met tegenzin. How do you know they aren't lying? Dat is wel waar. Het is wel een hoop vertrouwen inderdaad. In dat geval, misschien beter niks doen. Everything goes dark. Today, one altruistic suicide. From the Pit Magistrates Court. Tell 616. Subject Justice. Your sins can no longer be ignored. Beelzebub summons you for crimes against humanity. The sentence will stand with no prospect of future contest or appeal. It is your decisions, and solely yours, that has brought this court together. And so, you must face your crimes and despicable acts alone. Accordingly, you shall not be allocated a defence, nor will one be required. Heftig. Hope for the best, prepare for the worst. Goeie. Your eyes feel heavy. The room around you is imbued with a sense of archaic evil. Overcome by the smell of sulphur,
All you know for sure is that you're miles below the crust. You're swiftly escorted into a courtroom where you're put on trial. You have killed many people and a dog, among other crimes. How do you plead? We zijn wel in de hel, hè? Misschien is het wel positief om een hoop mensen en een dier vermoord te hebben. Ik stem op schuldig. Really? Het is wel zo eerlijk. Do you not feel you were forced into it? Nou, daar heb je wel een goed punt. Not guilty. Ik heb helemaal niet al die mensen vermoord. Ik probeerde alleen maar mijn best te The doen. jury finds the defendant guilty on 3 counts. 1. Murder. You should have saved the dog. Animal cruelty. You should have saved the dog. 3. Attempting free will. You're sentenced to conform without the possibility of parole. Nee, You will never again be free to een poging choose. tot vrije wil is wel ernstig inderdaad. When in Rome, do as the Romans do. Dat spreekwoord ken ik niet. You're at the base of a bridge. You have no idea how you got here. A person stands before you, atop the overpass. They're next to a lever. A voice whispers to you, "We know what's best. Remove that choice. Afterwards you can jump off a bridge with us." There is a runaway trolley travelling below you. You're part of the collective now. You can't let that person's free will get in the way of progress. Eliminate them. You probably should do it. Fit in with the group. #friends. #love. #instagood. Dus de game is nu ook zo raar geworden dat ik ook echt niet meer mijn best wil doen om serieuze keuzes te maken. We're finally going to find out the answer to the age-old question. If your friends jump off a bridge, would you? Doe maar kill dan, ja. Doe maar kill. Nee, de game is toch ergens wel een beetje heel raar uit de hand gelopen, zou ik zeggen. Do you honestly want to kill people? Or are you just copying others? Would you rather be a leader or a follower? Do not kill each other or jump off bridges. You agree with 100% of players worldwide. Echt? Kan bijna niet. Kill your masters. This is it. The last question before we wrap up. By far the most important Moet one. daar eens weer een trolley-probleem worden, toch? Do you feel society pressures you to do things you don't want to, constantly forcing you to chase some distant concept of happiness? Ik had eigenlijk verwacht dat het yes en yes ging worden. Heb ik het gevoel dat society mij dingen dwingt te doen die ik niet wil doen? Nou, vast wel een klein beetje op een onbewust niveau. We dragen allemaal een soort van dezelfde kleren. Doen heel veel dingen die anderen ook doen. Terwijl als je ergens anders in was opgegroeid, had je dat waarschijnlijk niet op die manier gedaan. Of het echt geforceerd is. Nou, sommige dingen word je wel op nagekeken. Omdat je die anders doet dan anderen. Dus ergens is dat natuurlijk een vorm van forceren. Maar ik heb nog steeds niet in de vorm van een heel soort naar brandend gevoel. Ik zou dan toch ergens met een blij gevoel nee zeggen. Nou, dat was het gewoon. Nou, oké. Dit was een hele interessante game. Ik zou zeggen voor de €3 die ik ervoor betaald heb op Steam, zeer zeker de moeite waard. Ik had toch nog wel graag iets meer gewoon echt trolley problemen gewild. Als in wat nou 2 bejaarden versus 10 honden type beat. En dan een beetje kijken hoe dat uitspeelt. Omdat ik gewoon het heel interessant vind om een soort grens op te zoeken wanneer iemand iets wel of niet zou doen. Maar dan net die grens van die keuze. Net zo'n tipping point. Hele kleine aanpassingen. Sommige vragen zijn dan toch net iets te abstract. Dat ik het heel moeilijk vind een keuze te maken. Omdat je niet exact weet wat je nou precies aan het kiezen bent. En wat je nou precies aan het doen bent. If you like the game, please leave a rating. It really helps me out. En dan krijgen we hier nog eventjes onze totaalscore. Independent developer supported 1. Dat is wel leuk. En one dead dog. Total agreement with Reed Graves. Wie de fuck is Reed Graves? Is dat één andere persoon op Steam die ik volg? Total agreement with the world is 44,4%. Dat is niet goed. Dat is echt niet heel erg goed. Ik weet niet wat ik gedaan heb, maar de rest van de wereld is het er niet mee eens. Oh, dat is de maker van de game. Ah. Nou jongens, hartelijk bedankt
voor het kijken naar deze video. Ik geloof dat hier alle literatuur staat. Bij alle problemen. Je kan echt aan het werk de filosofische literatuur in en dus gaan allemaal papers lezen en whatever, gedichten of zo. Ik zie hier zelfs bij de unemployment problem iets over Elon Musk. In ieder geval best wel de moeite waard. Dit was een hele interessante game, maar de volgende week voor de XL Gameplay moeten we wel echt weer iets compleet anders doen. Ik zou zeggen, ik zie jou daar, ik zie jou dan. Doe even een duimpje omhoog als je hem leuk vond. Laat even in de reacties achter als je nog een of ander mooi filosofisch betoog hebt. En dan zie ik je volgende week bij een nieuwe video. Tot dan!